Dag mensen, hier is weer Crypta Bitwijn. Ja, Eucalypta zit nog steeds in de gevangenis. Ja, die komt er voorlopig niet meer uit. Ja, en ja, Kromme Gijs is natuurlijk helemaal alleen zo zielig, joh. Ik vind het echt zielig voor hem. Dus hij komt zo langs. Ja, ik ken Kromme Gijs ook wel, hoor. Ja, ik ken hem wel. Ja, dan komt hij, elk moment kan hij binnenkomen. Ik geloof ik hem hoor. Ja, dag Kromme Gijs, dag lieve schat. Hier is Kromme Gijs en de Crypta. Lieve Crypta, dat is echt zo geweldig. Ik ben veel beter dan die buurvrouw van Eucalypta. Dankjewel, Kromme Gijs. Ja, echt, laten we maar weer eens lekker aan de gang gaan, hè, Crypta? Ja, natuurlijk heb ik weer zin, lieve Kromme Gijs. Ik heb altijd weer zin. Ja, ik lust er ook wat pap van, hoor. Oh, lieve Crypta, oh, wat ben je toch geweldig. Oh, lekker. Je bent echt helemaal, geweldig. Nou, je weet het wel, ik pasteer nog op mijn oude dag, dus dat is heel erg goed. Oh, ja. Kom er maar lekker aan de gang. Kromme Gijs, Kromme Gijs. Ja, Kromme Gijs. Wat doe je nou toch goed? Ja. Nou mensen, dit was Crypta Bitwijn met Kromme Gijs. Nou, deze maken ons wel, hè? Ja, maar natuurlijk die Eucalypta, ja. Ja, laat ze maar lekker in die cel zitten. Zit ze voorlopig goed, had ze maar geen puree van de buurvrouw moeten maken met de blender. Ja, maar dit is voor ons eigenlijk de beste oplossing. Wie had dat ooit gedacht? Ik met Kromme Gijs. Die lekkere bink van me. Hé, schatje? Nou mensen, Kromme Gijs en ik gaan weer verder. We hebben nog heel wat te doen voor vannacht. Nou, dag. Tot de volgende keer. Veel liefs van jullie Crypta. Dag.